Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Joet voor de laatste keer dit hier in de januari. Dus geven we gewoon lekker trommen dit programma. Asis mij optredens van de Sjong en de Dominee, Gerard Risma en band. Peter Krako en Dolf de Vries brengen u in Christswerem. Nefertiti klinkt Egyptisch, maar komt gewoon uit Friesland bij. Maar we zetten u daar mee Volkert Hans. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. Wauw, wat een opening van Noorderwien. De laatste van dit hier. En natuurlijk word je de Volkert Hans bij hebben. Volkert Hans, mooi is het best. Welkom. Dank. Speel eens net samen maar even Il Silenzio. Maar er zit een mooi verhaal over. Die hartstikke op YouTube als clip. En dat is hoe vaak naar jongen nou? Ja, het wie een live optreden uit 2017 en die had ik in 2018 erop zet. En eigenlijk door de lockdown gaan mensen op pensioen nou 10 miljoen keer. 10 miljoen keer. Ja, is toch het is fantastisch? onvoorstelbaar. Ik weet bij YouTube kan ik zien wat mensen al je wijk komen. Is het echt wereldwijd? Het is wereldwijd. Het is natuurlijk begonnen in Italië, want daar weer de eerste lockdown eigenlijk. In Europa een beetje. Daar begon het extreem. Dus die Italianen die zitten achter internet. En het nummer komt in 1964 van een Italiaan, Nini Rosso. Oké. Dus daarom ben je meestal nog heel grutsk. En dan op een duur gaat zo'n nummer als een sneeuwbal oer de vraat. Toen moet wij nog eens een keer naar Italië gist dan, hè? Ja, dat is ook wat wij. Ik haal wel een aanvraag gekregen uit Maleisië. Maleisië? Ja. Okay. En ze wonen daar wat internetartiesten en ze zeggen een filmpje. Maar ja, ik ben volgende keer al volboek met
Al je optreden die verschoot ben enzovoort. Dus misschien 2023. Ja. Hoe zit het met u? Want we hadden al even hoor. Dit is dan een lockdown hit, om het zo maar zo te drukken. Ja. Best de lockdown verder wat trok aan? Nou, gelukkig heb ik de muziekfiets ontwikkeld. De coronaproof muziekfiets. En daar ben ik elke weekend nog, nog wel mee op paard. Ik zag een mooie clip in Amsterdam trouwens. Ik werk al in Dokkum West. Dat weet ik machtig mooi, maar de orometer zit er nog op. En toen zei ik in de cameraman, als die orometer er is, dan vliegen wij naar Amsterdam. Nou, dat is euforie. Mooi man. Is dat vanwege de lockdown of was dat eigenlijk vast horen? Mocht dat hele gedoe oerwijzen? Moet dan nog op die fiets optreden? Dat is een goede vraag. Want ik had hem echt puur makken door die lockdown was wie ik net op die idee kwam. Maar ik denk dat ik het altijd wel wat bloot kwam. Want dat ding dat 6 samen in Hoes model. Ja. En dat was een heel iets concertje van Jelloeren. En dan is het plug and play. Vind je nog plan? Alweer wel plan. Mooi muziekmeidje. En ik hoop natuurlijk dat die optredens die al gecanceld zijn. Want ik zou Aaron hier naar Amerika weer. Naar dat Linden Music Festival. Nou, dat is ook verschoot. Dus ja, waar weet. Hopelijk dat soort mooie tripjes. Was het een rustige crisis, denk je, of net? Ik mag nog optreden bij de Frieske Top 100. Want dat gaan we natuurlijk straks promoten, hè? Gelukkig is dat er dan nog, hè? Ja, zeker. Nee. En ik ga nog kerstnachtdienst. Dat doe ik nog in het Cerken van de Westerijn. Oké. Ja. Alleen nog door de vreemde tier. Maar ik het morgen al opnemen. En dan wordt het dan uitzond. Want na 4 voeren wij die Cerken en we het in wat. De wereld zit helemaal op zijn kop, hè? Ja. Tom, dat is de beste. Kies nog meer nummers voor je doen. Welke kies nodig van? Ik wil graag de taal van muziek doen. Want natuurlijk lang we alle jaar om weer naar Oorland te gaan. Altijd straks ken. En daar gaat het noemen door de taal van muziek. Volkert Hans, live in Noorderwien. De vakantie stiert vader door, en die leed ik de graag in. Ben uit de jaren voor te keer, van wat rest is in de ski. Mijn koffer stiert kleer, en de deur gaat op slot. Wat plakken dek wit, ik ben even voort. In alle landen werd ik go, in alle talen die ik leer, door alle mensen die ik tref. 4 weken weer, al kiezen net een we versteen. Hoe wat voor zeeën ik het keer, keer ik die in een mooie toon. Zo vaak als ik wil, komt dat voorbij. Als ik mijn eigen sluit, dan jij ik mijn zaaks weg. Die tel versteert, die vreeg het hem op. Ben hier nog in een keer. In alle landen werd ik go, in alle talen die ik ken. Door alle mensen die ik tref. 4
Ja, het bloedt een feestje. Volkert Hans hier in de studio. Prachtig mooi. Wat een muzikant. Vaak met zijn fiets op paard dus. Enfin, dat is in ieder geval een muzikant, maar een verhaal. Dat kijk ik eens van Gerard Reensma. Hij had een nieuwe album uit. Hij wielt hij op een paard met zijn band Grace. Daar had er een deel van mijn naam. Maar ik zeg niet eens ik een Gerard met B.J. Baartmans. Dat is een singer-songwriter uit Brabant. Nou ja, hoe dat zit, Gerard, kun je het zelf het beste maar uitlezen. Mooi dat is de best. Welkom trouwens. Ja, hartstikke fijn Willem dat ik bij jou in het programma aanwezig ben. Dat is alweer 4 uur in. Ja, het gaat snel. Hè? Ja, je hebt bloed tijd. Ja. Ja. Doe eerst aan optreden met de band. Eerst de band even voorstellen. Ja. Waar is mijn naam? Ja, ik begin even bij degene die het laatst bijkwam is. Dat is Roel-Jan, u is de drummer. Nou, geweldig. Die heb ik die vregen en hij spat er samen voor. En dan heb ik Piet, die doet conga's en die heeft mij werk on de cd. Taco, dat is de grote man. Die steun en toeverlaat in alle stwarmen, bas en zang. En hier... Daar stond Jet Marcel Ja, te die komt staan. erom. En die speelt het keyboards. En nou ja, geweldig dat ze mij ondersteunen willen bij het live uitvoeren van de cd. Ja. Vivier Vlien, wie is hier te gast? Ja, klopt. Wat is er mij de muzikant en zanger en artiest, maar ook zanger de dominee Gerard Reensma in de tussentijd gebeurd? Nou, hij zongt nog altijd en ik denk dat dat het belangrijkste is. Ik zong nog altijd in het Fries. En ik heb dus deze cd maken. En die hier ik eigenlijk doel dat ik toch, nou, als ik ooit eens pensioneerd ben, dan maak ik een cd en dan zet ik alles erin wat ik als dominee net waarde te sissen. Maar dat kwam iets eerder. Ik kreeg ontslagen, ja, dat ken ik nog in de kerken gebeuren. En toen dacht ik, nou, dan wacht ik wel om in pensioen wachten, maar ik doe het nou. En ik heb alles eruit gegooid wat ik eigenlijk op lever hier. Nou, dat is deze cd. Wat zit het meeste dwars? Wat mij het meeste dwars zit, is dat ik onvrijwillig ontslag nemen moest. Of kreeg. En dat zit mij bot dwars. Want ik zal je heel eerlijk zeggen, ik liet een verdeelde gemeente achter. En mensen die echt in Noord zitten. Ja, dat is heel serieus. En daar heb ik pot verdriet van. Ja. Nou, dat kan ik me voorstellen. Ja, dat is heel zo. Ja. Hoe je dat dan vol om die gevoelens en misschien wel de frustraties die het haast. Het is vaak net, het gaat vaak net over in een week, maar over een langere periode. Ja, hoe slaagt het die dat dan om dat in teksten en noemers te vertalen? Ja, Willem, het is heel raar om te zitten, maar ik heb altijd wel iets van een voorgevoel gehad. Dat zoals mij ook komen hoor. En ik schrok van mijn eigen teksten die ik 10 jaar lang al maken hier. Bijvoorbeeld de laatste eer dat we straks spelen. En ik denk, verdraad jongen, ik heb het al hier van tevoren al voorspeld. En aan de andere kant is het, voor mij is het van levensbelang om jezelf te relativeren. Als dominee. Nou ja, wist wel. En vooral de humor van de Heer erin te houden. En ja, daar ben natuurlijk ik ben nummers als het Circus van Colfijn. En dan neem ik mijzelf een clown. Ja, en dat helpt mij dan ik om te zitten, jongen, zo belangrijk best toen net. Wat weer is dat voorspelbaar? Had dat er iets te klein met in eigen gedrag? Of hoe de maatschappij eigenlijk rund wordt? Nee, het is, ik hier dat net, maar het is toch altijd iets wat als een soort vage angst bij die haast. Omdat je als dominee verschrikkelijk kwetsbaar bent. En zeker als het zoals mij de kop een beetje boven het maaiveld uitsteekt. En als het op Omroep Friesland te jaren bent. En als je iets vertelt en als je in de schijnwerpers bent. En dan heeft een hele grote mensen die vinden het geweldig. Maar dan heeft ik een peer die dat net laaien maaien. En die zinnen dan op een minderstreek. En dat is helaas van alle tijden. Dus die het evangelie al vol van. We waren in ieder geval live. Meisje in band dus. En ik neem het maar even Gerard Reensma en band. Maar welk nummer? Gist nou eerst door? We beginnen met een statement over de taal. Want voor mensen zitten werden dus het net in het Nederlands. Maar ik ben nog altijd verschrikkelijk wies met mijn taal. En dat is het Fries. Live in Noorderwien. Mijn taal rint op klompen of had een witte schelk voor. Mijn taal kent balten, rabje in de door. Mijn taal kent vlokken, jongens oer de dik. Rachen en skellen uit de raam of portiek. Mijn taal houdt van leren en van soepengrottenbrei. Van droege viest, mijn jonkje erbij. Mijn taal stiet aan het haap, smookt zwieren check. Mijn taal is vreed en roeg in de bek. Mijn taal is net in Sjerke of in een joerpetier. Als op het Spalleplein is merken praten ze mijn taal net meer. Mijn taal is
sil. Mijn taal kan raar wordt spuien. Dat het sabbat docht. Kan alles erin bruien. Als het hem net voldocht. Mijn taal zweeft door de nerken. Tussen het vee zitten beren van och heer. In een rikkerig café. Mijn taal bestelt een flauwpiet. Voor de lege maag. En yes en nee crimineren nu de heren in Den Haag. Mijn taal jest enkel praten. Tussen documenter. En zijn nou en dan op televisie zweren. Hoor Sonnema Berenburg. Mijn taal ben het net aan de tafel. Bij Pauw en Witteman. Nee, mijn taal ben het net aan de grachten van het oud Amsterdam. Mijn taal is emigreerd op de Skobberde bonk. Naar Vancouver, Cape Town, Winnipeg en Wellington. Mijn taal is een welvaartshuis, nee, net met dat de begriep. Mijn taal is dan tot onwennig, vaak een iets slim mankelijk.
en het rijden keer om het hou. Ik hoor geen stilte en ik wil lekker geen rouw. Ik wil lekker geen trainen en ik wil lekker geen rouw. Drink een glas, zo ik sissen, je bent eindelijk van mij au. Gerard Rinsma en zijn band, de jongere dominee, het allerbeste dan maar hiet de cd met zijn persoonlijke verhaal dus. Een persoonlijk verhaal ken ik deel is met twee heren, twee fantastische muzikanten, Dolf de Vries en Peter Krako. Die laatste gedaan van u spelen met Dolf de Vries, componist, muzikant, muziekliefhebber natuurlijk. Doe ik misschien het verhaal wel even dwaan. Mooi is de best trouwens, welkom. Ja, dank u. Ja. Hoe is het met Dolf de Vries? Ja, heel goed eigenlijk. Ja. Die heerlijk. hele leven al muzikant, dat is ongelooflijk hè? Ja, maar het is wel zo hoor. Ik had een vader die speelde piano, draaide heel veel muziek. Nam hem vaak mee naar concerten, ook naar Oscar Peterson, pianist dan. En dat soort dingen. Dus daar ben ik gaan proberen na te spelen, laat ik het zo zeggen. Maar ja, toen kwam de popmuziek. Ja, eigenlijk heeft dat ook mijn hartje gestolen hoor. De Beatles en alles wat er kwam. Ja. En, dus ja, ik ben gek op muziek en ik ben in de muziek gegaan. Reden dat ik het nog ga is dat Peter Krako een nummer aan zijn spelen die een met zijn beiden skreun had. En er zit een verhaal onder. Dat nummer is 20 jaar verlien eigenlijk als skreun, hè? Nou, ik heb dit nummer geschreven met Louis de Vries, ook een zanger. En een hele goede vriend van me, vroeger zanger van Solution onder andere. En daar heb ik veel liedjes mee geschreven hoor. En dit is er één van. Ik vind dit ook een van de leukeren. En ik had nu ineens tijd, want ja, ook door het corona gebeuren en door... je hebt geen optredens. Ik ben de studio ingegaan en ik ben nummers gaan opnemen. Peter heeft de backing vocals gedaan, een gitaarpartij. En ik heb hem horen zingen. Ik vind het een fantastische zanger. Ja. Maar dat nummer wie eigenlijk bedoeld voor Johnny Logan, begreep ik. Oorspronkelijk, maar die wilde pas opnemen in het voorjaar. Want die had een eigen album wat uitkwam. En toen nog Tony Hadley, daar heb ik ook heel veel, een goede vriend van me ook. Maar precies hetzelfde, die was ook bezig met een album. En ik wilde niet zo lang wachten. En toen was ik in de studio in Haren. En ik zeg tegen die studio, man van mij, ik heb nog steeds geen zanger. Nee. Hij zegt, ken jij Tollak? Toen zou Tollak de zanger worden. Die is het ook geworden hoor, voor de cd. Nou, ik het Peter hoor zingen, nou ben ik ook wel verkocht, moet ik je zeggen. Hoor. Werk eens vaak together met Peter? Ja, en ik ga veel meer met Peter doen, dat weet ik zeker. Ja. Wat een geweldige muzikant. Wat is het verhaal van het nummer? Nou, het komt erop neer, het gaat over een man. En die heeft jaren geleden heeft hij op de bank gezeten. Op zo'n bank misschien wel. En daar zat een hele mooie vrouw naast hem. En die heeft hij vast mogen houden. Vlak voordat ze wegging en nooit meer terugkwam. Dus die is ook jarenlang weggebleven. En op een gegeven moment loopt hij door de stad. En hij komt iemand tegen die zegt van... Hey, Sjaak, heb je het al gehoord van Marietje? Hij is een Marietje? Ja, Marietje is er weer. Somebody told me you're here. Nou had hij zichzelf afgezworen in de hele song. Van, dat doet me niks meer. En dat is allemaal, heb ik achter me gelaten. Nee hoor, het was helemaal mis. En dat is een song. Een verhaaltje. Wat Oerbeeld is een prachtig festje waar we hier live jaren Dolf tot de volgende keer. Ja. En dan troeven we die achter de vleugel en dan word ik die expelen hier. Is het zo opraden? Ja meneer, doen we. Maar dit is hem, live in Noorderwien. Maar dan uitviert toch Peter Krako. Now I'm standing here again, and almost like young again, while nothing else seems to have changed. Is this where I want to be, where everyone used to see our footprints so close in the snow? Remember a Christmas night, the last one I held you tight, just before you went away. And now that I feel
feel so sure these memories could hurt no more. Someone just told me you're here. Jingle bells jingle, decided to go there alone, sipping on wine, sitting next to the phone. Will I stay in pain? Do you feel the same? Every Christmas each year, did somebody tell you I'm here? The love that I found in this little town echoes from the past. Once I longed for that love to last. Every now and then your wonderful looks still appear in my mind. I hope you're doing fine. We're possibly not the same, but love left a burning flame. I finally found a way to break with yesterday. But now that I feel so sure these memories could hurt no more. Someone just told me you're here. Somebody told me you're here. Ja, mooi lied, Veskes. Kreun toch Dolf de Vries, maar uitviert toch Peter Krako dus. Peter, mooi dat je er best. Welkom. Ja, dankjewel Willem. Dankjewel voor die prachtige uitviering. Zou noemen, dat is al 20 jaar oud en ineens komt het bedij op het bureau te lonen. Hoe werkt zij iets? Ja, dat is door omstandigheden, door toevallige omstandigheden denk ik. Dolf die had Sietse Huisman gevraagd om het in te drummen. En Dolf vroeg aan Sietse, ken je nog iemand die het in wil spelen? En zo kwam Sietse en ik gaan natuurlijk al way back ook met van alles en nog wat. Tot de tijd van Twarres zelfs al, waar we hier ook wel geweest zijn toen, 20 jaar geleden. Dat is toen het lied geschreven werd trouwens, dat is ook wel grappig. Ja. Maar toen kwam Dolf bij mij en ja, zo is het gekomen. En ik mocht de guide inzingen voor de demo. Zodoende ben ik hier dan ook zingen terechtgekomen. En dat is... ja, was spannend, kan ik je vertellen. Nou, ik ben er even bij. Dit weer de eerste keer dat ze hem echt zag, letterlijk helemaal en akoestisch spelen. Dat was helemaal de bedoeling niet, inderdaad. Dus dat was in mijn eigen enthousiasme, zei ik dat. En toen zat ik eraan vast. Komt er nooit weer op, maar ik vond hem wel heel mooi. Ja, die valleefde van de Lietse Veskes. Nou, die komt ook een beetje tot uiting tot een Lietse theatershow. Die is tussen die en Haast. En misschien dus er straks nog meer. En dat draait al hier om, ja, one of the greatest, James Taylor. Ja, dat is een van mijn allergrootste muzikale helden inderdaad. De rode draad door mijn hele muzikale leven, van kinds af aan al gewoon. En dat is dan weer het voordeel van dat er veel tijd vrijgekomen is het afgelopen jaar. Daardoor heb ik hier de tijd voor gehad en ben ik daarin gedoken. En ben ik over hem gaan lezen en mooie verhalen. En het is een bewogen leven wat die man geleefd heeft. En dat komt mooi in zijn liedjes tot uiting. En daar probeer ik ook een en ander over te vertellen dan in het programma. Ja. Ik weet, muziek en definities, dat is heel ingewikkeld om te doen. Maar kun je iets van een gevoel definiëren wat hij zo oorspreekt in zijn James Taylor? Want je bent een rasmuzikant. Dus je luistert er oors naar als ik als leek, zeg maar. Ja, daar ben ik wel in gedeformeerd, ben ik bang. Maar, een prettige deformatie, toch? Ja, maar ik denk wat mij zo aanspreekt aan... en dat is alleen maar versterkt nu ik er ook echt ingedoken ben... en hem ook voor mijn gevoel nog wat beter heb leren kennen, ook als persoon... is dat zijn liedjes zo doordrenkt zijn met nostalgie en met een soort optimistisch gevoel... terwijl de liedjes eigenlijk vaak hele zware thematieken hebben. Dus hij kent de moeilijke kanten van het leven heeft hij meegemaakt. En toch komen daar liedjes uit die heel hoopvol en
en mooi zijn. En inderdaad, mijn muzikale kant wordt ook enorm aangesproken. Omdat die liedjes met alleen een gitaar en zijn stem zijn ze eigenlijk af. En dan heeft hij ook nog een waanzinnige band eromheen, wat het dan nog mooier maakt. Hè. Muzikanten die weten dat allemaal. Steve Gadd, Michael Landau en gaan we door. Dat is een fantastische band. Maar zelfs zonder die band, alleen die liedjes, je mist helemaal niks. En dat vind ik heel bijzonder aan zijn songwriting. En het is een oude taai, hè? Ja, het is een hele oude tijd. Hij zou zelfs 22 januari zou ik naar hem toe gaan in januari. Hij gaat nog op tour en hij is volgens mij 77 is hij nu. En het doet gewoon nog een wereldtournee. Ja, en dat is helaas uitgesteld. 22 januari gaat hem niet worden, maar nu op 5 oktober, als het goed is, volgend jaar gaat hij komen. Je is toen nog op paard met... Want je had al wat theatershows dienen met Ja. James Taylor. Daar had een heel programma omheen gebouwd. Komt daar een vervolg op? Ja, zeker. Daar zijn we nog niet klaar mee. En sterker nog, we zouden 23 januari, de dag nadat James Taylor, zouden we de aftrap weer hebben in het theater van Siep van der Ploeg in Cubaert. Maar ik had gisteren even contact met Siep daarover. Ik denk, ik moet even weten hoe dat zit, of ik dat kan aankondigen. En ja, hij heeft, net zoals bijna alle theaters, toch zoiets van, nou, laten we het heel eventjes uitstellen. Dus we gaan het doen, maar ik heb nog geen nieuwe datum. Wordt vervolgd. Wordt vervolgd. Enfin, toen ben je toch. Ja. En dan zit hij in de studio. En dan had hij stem bij die en die gitaar. Welk nummer is de van James Taylor? Ja, een van mijn favorieten. Carolina in My Mind. James Taylor, oftewel Peter Krakel, live in Noorderwien. In my mind, I'm gone to Carolina. Can't you feel the sunshine? Can't you just feel the moonshine? Ain't it just like a friend of mine to hit me from behind when I'm gone to Carolina in my mind? Karen, she's a silver sun, best walk her way to let her shine. Watch her watch the morning come, a silver tear appearing now. I'm crying, ain't I? Gone to Carolina in my mind. There ain't no doubt in no one's mind, love's the finest thing around. Whisper something soft and kind. Hey baby, the sky's on fire, I'm dying, ain't I? Gone to Carolina in my mind. In my mind, I'm gone to Carolina. Can't you feel the sunshine? Can't you just feel the moonshine? Ain't it just like a friend of mine to hit me from behind when I'm gone to Carolina in my mind? Dark and silent late last night, think I might have heard the highway call. Geese in flight and dogs that bite, the signs that might be omens say I'm going, I'm gone to Carolina in my mind. It's when the holy host of others standing round, still I'm on the dark side of the moon. And it looks like it goes on like this forever. You must forgive me if I am up and gone to Carolina in my mind. In my mind, I'm gone to Carolina. Can't you feel the sunshine? So can't you just feel the moonshine? Ain't it just like a friend of mine to hit me from behind when I'm gone to Carolina in my mind?
Said I'm gone to Carolina in my mind. I'm already up and gone. I'm gone. Say nice things about me. I'm gone. You got to carry on without me. I'm gone. Said I'm gone to Carolina in my mind. I'm gone to Carolina in my mind. Ja, prachtig nummer van Peter Krako, James Taylor. Ik hoop dat hij er nog meer mee doet, want dat klonk fantastisch, kan ik je hem vertellen. Gerard Rinsma, we hadden al even een hoorn. Na je album uit, daar zit nogal een levensverhaal op. Eerst even naar de titel. Het allerbeste dan maar. Ja. Dat klinkt wat dramatisch. Nou, ik zou zeggen, Friesens is het toch altijd dat ze afscheid nemen. Nou, het allerbeste dan maar, hè? Maar neemt ze dan afscheid als muzikant, als jonger? Nou, misschien wel, ja. Ik denk wel dat het de laatste cd is en dat ik eigenlijk alles nog een keer zitten voor wat ik zitten voor. En ik denk, dit is het, jongens. Take it en eat it. En ja, ik heb er net zo vol meer aan dat te voegen. Maar ik net muzikaal, dus denk, nou ja, dat is mijn passie. Dus mijn... Nee, ik heb op dit moment helemaal geen inspiratie. Ik heb eigenlijk hier alles in lijn wat ik zitten voor en wat kwijt voor. En ik ben ontiegelijk blij dat ik mijn muzikanten of professionele muzici en mijn deze man Taco en mijn deze man hier, Piet, deze CD maatje kent haar. En ik denk, dat moet het wezen. De Beatles ben ik een keer ophouden. Dat was hartstikke weer. Even in je naam eruit, want ik ben namelijk een liefhebber van het werk van B.J. Baartmans. Dat is een jongen uit het zuiden van Nederland, singer-songwriter. Ja. Hoe komt hij bij dominee Rinsma te landen? Ja, dat is kwart. Ik ben er toen nog in Roermond. En ik wie de dominee in Roermond, in Limburg. Ja, ik daar. En dus daar zit een hele interessante muziek zien. Rowan Hezen bijvoorbeeld. Bij Kerk speelde mij Stevie N, Stephanie Struik en zo. En daar had B.J. Baartmans wie eigenlijk de facilitator. Die had een studio, die had alle grote namen gehad. En hij had die met Mike Roelofs, dat is een jazzpianist en organist, een prachtige cd-opname. Ja, en in de coronatijd moest natuurlijk wel even heel efficiënt werken. En dat kon hij bieden. Want Mike speelde op de cd drums en orgel en piano. En Bart-Jan doet alle gitaren. Ja, en dan heeft echt iets in huis waarvan zei ja, dat is topklasse. Ja, absoluut. Ja, ik kan net doorzitten. We zullen zien wat er vervolgens komt. De beste in ieder geval maar de hele band Hewitt, de gast in Noorderwind. Die is nog een nummer. Welke kiest waar? Nou, wat we in ieder geval doen is het Circus van Calvijn. Ja, de naam zei het al genoeg. Ik bedoel, ik neem mezelf bij een hele grote vette knipeeg, een clown in het Circus van Calvijn. En, nou ja, ik zou zeggen, pay attention to this song. Want we gaan lekker in de blues zitten. En, nou ja, en de rest is, nou ja, dat staat in de tekst. We gaan naar Harkjen en we gaan naar Sjen. Gerard Rinsma en zijn band Hewitt, de gast in Noorderwind dus. Ik zoek neer in de spiegel. Ik ken er net goed hoe. Van mijn eigen kop word ik al gauw beroerd. En bij de kapper doch ik mijn eigen dicht. Alles beter als mijn eigen gezicht. Elke dag leven de kranten mij het bewijs. Doof is correct als het waar, lieke stier en gries. Zit nou maar eerlijk, dat is het net meer wist. Jou nou maar daar, dat is hier die tijd, het zist. Het schip is al lang
Ze zit op een dameskoor en jubelt voor de Heer. Ik zit hielendal achterom, want zij wil dat ik mij bekeer. En ik weet dat ze aan mij denkt en van mij bidt bij elke refrein. En ik bid kreeg lieke het dat hij haar verjere mij. Zas kraal als het laan is, nee wieken froost. Praat elk om in soepen, maar begrijpt nemen mijn toast. Had me in het eeg en zocht mij hield dit om. Pakt een boefdoek uit haar schoudertas als de dominee op hege toon. Vertelt dat het Jezus zelfs te machtig waard bij het krijf. En zien tranen rinnen liet, liek als ik bij het laatste glas. Zes vast een hond aan het jetling leid. S'avonds kost het mij en viel mij een beetje vrij. En als het koor weer begint en zij mij in moed jongt, hoe Jezus ek voor mij aan het kruis houdt hong, is de hoofd een hamer mij op de kop slaat viel. Zozeer dat ik zwaar dat ik tenij neven drinken zil. Krekelijk als Lazarus uit zijn koma wij. Zo denk ik, dit is nijn, hoor mijn zonde nee. Nee, nee, krijgt de duivel mij in zijn macht. Want der boppen hadden door mij de wacht. En als elk de koffie roept, dominee de zegen jouwt. En zij mij het koor als kiep naar de bartas sjouwt. Bloei ik alleen in de bank en praat de duivel op mij in. Wie het net dezelfde Jezus, dit wetter verloren in win. Zo sloep ik de tjerk uit en doch tuisde door op slot. En drink in op Noach en daarna nog eentje op Lot. Als do Lazarus voor de poatelij. Lees ik voor Pampus, voor de rest van het ei. Gerard Riensma en zijn band. Een muzikant, zanger, artiest.
Die meer dwaande is mij zijn oorskeer dan mij de toekomst. En ja, dat is eigenlijk de omgekeerde wereld dat ik het toen mijn volgende gast ha. Ze heet Nefertiti, dat klinkt Egyptisch, maar ze komt gewoon uit Friesland wij. En ik ben blij dat ze hier te gast is. Straks gaat ze 12 nummers voor u live nog jongen heren. Leuk dat je er bent, welkom. Dank je. Hoe is het met jou? Heel goed. Wat zie je er prachtig uit. Dank je. Moet ik even, ik heb geen haar. Maar dat zou je niet verbazen. Dat haar van jou, daar ben je daar lang mee bezig om het zo mooi te krijgen. Ja, iets van 3 uurtjes, 4. Wauw. Even over je muziek. Want hoe lang zing jij al? Bijna 1 jaar. Oké. Dus misschien een half jaar. En weet je nog waarom je bent begonnen met zingen? Gewoon omdat je het leuk vond? Ja, het begon allemaal met TikTok. Vertel. Ik zag heel veel dingen op TikTok. En toen had ik iets van 500 volgers op TikTok. En toen wou ik beroemd worden. En toen praat ik er heel vaak thuis over dat ik heel graag artiest wil zijn. En toen regelt het papa. Nou, en inmiddels heb je een aantal nummers opgenomen. En ben je ook nog een beetje wereldberoemd in Colombia volgens mij, hè? Ja, Vertel, wat heb je? Je had een nummertje opgenomen? ik had een nummer opgenomen in Colombia. Het kwam, ja, het was best leuk. Het kwam eigenlijk omdat de mensen die ons heeft uitgenodigd, kwamen allemaal omdat hun 41 kinderen had uitgenodigd. En toen kozen ze mij en toen hadden we het allemaal opgenomen. Ja. En het werd een dikke hit, hè, op internet. Ja. Ja. Kun je nog wel over straat in Colombia, denk je? Ik denk het niet. Hoe is dat in Nederland? Want je bent nog maar net bezig. En het gaat hartstikke goed. Je hebt ook al landelijke media al gehaald. Dus ja, beter kan bijna niet. Hè? Maar ga je straks ook optreden? Wil je meer nummers opnemen? Wat zijn je plannen met andere woorden? Mijn plannen zijn eigenlijk om meer liedjes uit te brengen. En ja, misschien zelfs op grote podiums te zingen. En dan heel veel mensen naar me kijken. Echt wereldberoemd worden dus. Ja. Nou, wie weet vandaag de eerste stap. Jij gaat voor ons zingen. En welk nummer ga je als eerste doen? Extra lid en Cambuur. Straks meer over Cambuur. Even over het eerste liedje. Waar gaat het over? Kun je daar iets over vertellen? Het gaat een beetje over Piggy. Dat is een Roblox-spel. Dat speel ik heel vaak en dat is wel heel erg beroemd. Ik ben blij dat ik haar onkondig je mij. Het is een jong talent en ze wil wereldberoemd worden, naar het mij toch. Dit is Nefertiti, live in Noorderwien. Dit liedje heb ik met mijn producer Brian gemaakt. Lid, lid, we gaan lid, lid, oh nee. We gaan lid, lid, we gaan lid, lid, oh nee. Wat ik ook aan het doen ben, dat doe ik extra lid. Extra lid, extra lid, extra lid, extra lid. Wat ik ook aan het doen ben, dat doe ik extra lid. Extra lid, extra lid, extra lid, extra lid. Je kan me vinden op TikTok, je kan me catchen op Roblox. Je kan me vinden op TikTok, overal Roblox, yeah. Zoek de keys om uit huis te gaan. Zoek de keys om uit huis te gaan. Zoek de keys om uit huis te gaan. Want de piggy komt eraan, yeah. Como voy yo, siente en la casa, buscará pero la llave, escapete viene pronto. Si viene me escondo, pues me buscan en Roblox. Es un TikToker, no perder hot, escapete viene pronto. TikTok y no es el reloj, no perder escapete que llegó. TikTok va corriendo el reloj, si tú quieres perder no hay solución. Ya conté la llave, si pregunta no sé, sabemos primero si tú quieres perder. TikTok
Ja, ik ben hier wel blij van. Ja, we jou graag jong talent op podium. Je het zeker met Nefertiti. En dan geef het toch mij een heerlijk gevoel. De kriesdagen in, liep het mij. Dankjewel. Was je een beetje tevreden over je eigen optreden? Ja. Ja, dat is altijd moeilijk, hè? Ja. Ik ga even onderbreken, want ik heb nog een cadeautje voor u. Altijd welkom. Oh jee. Ah, ik denk al, wat lijkt daar op de vleugel? Krijg ik zomaar een cadeautje van je? Ja. Jeetje, dankjewel. Moet ik hem gelijk uitpakken of moet ik dit voor thuis bewaren? Nou, je kan het nu uitpakken. Oh, lekker. Daar kan ik wel mee thuiskomen. Dankjewel. Alsjeblieft. Wauw, nou, ik ben er verlegen van bijna. Kunnen we mooi nog even over je laatste en tweede nummer praten? Dat gaat geloof ik over Cambuur, hè? Ja. Ben je zo'n voetballiefhebber? Ja. Oké. En Cambuur doet het goed, hè? Ja. Ja. Hey, wat voor liedje is het? Het is een Cambuurliedje en dat zegt een beetje dat Cambuur eraan komt. Oké, super. Ga je hem live doen? Ja. Dames en heren, live in Noorderwien, Nefertiti! Dit liedje heb ik speciaal voor de Cambuur-fans gemaakt. Cambuur, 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 kom eraan. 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 Geel en blauw is waar alles om gaat. Cambuur, Cambuur. Geel en blauw is waar alles om gaat. Gaat. Cambuur, maakt niet uit waar hij heen gaat of staat. Cambuur, Cambuur. Maakt niet uit waar hij heen gaat of staat. Cambuur, Cambuur. Cambuur, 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 Cambuur. Cambuur, kom eraan. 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 Weet je nog wat we zeiden voor Cambuur? Weet je nog wat we zeiden voor Cambuur? Hang je vlag nu op straat en zing. Cambuur, Cambuur. Hang je vlag nu op straat en zing. Cambuur, Cambuur, kom eraan. Cambuur, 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 Cambuur. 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 Cambuur, kom eraan. Ja, fantastisch. Zo'n jong talent hier in de studio. Nefertiti heet ze. En het gaat natuurlijk ook Cambuur. Even heel duidelijk wijzen, hè, wat het betreft de derby. We gaan natuurlijk als programma geen enkele voorkeur. Cambuur of Heerenveen, het mij om het even. Dus ik ben maar fan van die club, dus binnen de Harkemasse Boys. Maar die treffelkoor net dit weekend. Hey, wel een tof liedje. Te gek voor Cambuur dus. Ja. Hey, als mensen meer van je willen weten, waar moeten ze dan zijn? Instagram, TikTok? Instagram, TikTok en YouTube. En dan Nefertiti is wel genoeg dan? Nee, artiest.nefertiti. Tof dat je er was. Tot de volgende keer. Ja. Hartstikke mooi. We hadden in live nummer 3 en ik wens je hier alvast een prachtig mooi oord en night, want dit weer de laatste van dit jaar. Ik ben blij dat we zo vier kan binnen met alle omstandigheden en in Nijen ben we gewoon weer met Noorderwien live. En dit is nog een keer Volkert Hans. Hoi! Wij binnen Grutskop, Frieskeloon, uw staal, uw sport, een slokje in de hoorn, het scootje zielen, je erbij, een strieden doggen wij. Safari van ton naar ton en eindig je weer, het spultje begon. De wind doet door, het ziel is uit mijn volle kref uit huis. Hey ja, het voelt zo goed, het zit te vriezen in het bloed. Hey ja, het voelt zo goed, het zit dus in het bloed. Hey ja, het voelt zo goed, het zit te vriezen in het bloed. Hey ja, het voelt zo goed, het zit dus in het bloed.
dus in het bloed. Ze varen stoetje van de wien en haren komt de raad ging. Ze vliegen ze de warren oer en baant het striedersvloer. Winning is nou dichterbij, machtig mooie zielerij. We nemen de nou 1-2 op, Friesland op een kop. Hey ja, het voelt zo goed, het zit de Friesen in het bloed. Hey ja, het voelt zo goed, het zit dus in het bloed. Hey ja, het voelt zo goed, het zit de Friesen in het bloed. Hey ja, het voelt zo goed, het zit dus in het bloed. Zit dus in het bloed.